En er zijn maar liefst 5 medailles gegeven. Wat komt, ik kijk heel even naar voren, want ik zie dat het voorzitter wegloopt. Wat komt er? Waarop de nummer 4 mag gaan staan. Sarah Boeshouwer van Want met zoveel meisjes zijn er 5 medailles uit te reiken. Op de 5e plaats mag gaan staan van Achilles Muntschoten. Dan vraag ik jullie nog eenmaal